Het is 4 uur, dit is het Frieske Nijs. Goedemiddag. Het staan hier de nieuwe pin zorgt het in Friesland ervoor dat mensen massaal haar pinpas vergeten. Bij het nieuwe pin moet er pas nou boppen in het apparaat. Het nieuwe pin moet dat betaling veiliger maken, maar nou, er is een nijgevaar. Alsjeblieft. En de pas niet vergeten? Oh ja. Bij deze supermerk in de Ljouwerwijk Zuiderborn, dat zo'n 70% van de klanten pint, hebben ze staan er gewoon al een hele sammeling van vergeten pinpassen. Tientallen. Ja, het is net misselijk. Nee. En wat gebeurt er met die kaarten? Nou, wij bellen de bank voor dadelijk op dat ze me laten blokkeren. En na een beetje na een paar dagen tijd om zelf te bellen. En mocht het net zo zijn, dan knippen we het was er en dan wordt het vernietigen. Bij de Frieslandbank is het aantal verlenen passen zo'n de inviering van het nieuwe pin maar 30% aannemen. De hazen die in 2009 een politievrouw zwier mishandelen in Ljouwert, maar zo gauw mogelijk behandelen worden. Dat vindt het gerechtshof en daarom is in hoger beroep op een 3 jaar celstraf opleiden. Die straf is eerder opleid door de rechtbank. Het Openbaar Ministerie vond de straf te leeg en gie een hoger beroep. De verwikkeling waard 6 jaar celstraf eerste. Het gerechtshof houdt verst van de legere straf, omdat de man zo gauw mogelijk behandelen wordt met voor zijn agressie. Hij vindt dat zelfs ik. Bij een verkeerscontrole in november 2009 op een Griende Waai in Ljouwert sloeg de man de politievrouw in het gezicht. Ze voelde een rekke zwier verwoenen gewoon hollen. Cambuur is net uit de financiële zwargen. De club heeft nog heel tijd een miljoenenschuld. De verkoop van zo'n 100.000 euro aan aandelen wat uitkomst bieden. Maar de financiële injectie van €1 de helft van investeerders en de orenhelft van de bank, ging Cambuur in januari 2011 weer vooruit. Maar er is nog heel tijd een schuld van 3 miljoen. We zijn natuurlijk door het geld zijn we voorlopig gered, maar we zijn nog geen gezonde club. We hebben nog een negatief eigen vermogen en we hebben nog een negatief werkkapitaal. Dus dat betekent dat je altijd nog een beetje op de pof leeft. Dat je altijd nog een beetje moet lenen uit de toekomst. We hebben nog zo'n 7 ton aan liquiditeiten nodig om de club echt gezond te maken. Zodat we ook een gezond werkkapitaal hebben. Om dat varnoa te krijgen beziekt de club dit jaar aandelen van €1.000 het stuk onder man te brengen. De dragster mem van de Pjut Cheyenne, die het vorig jaar toch mishandeling om het lippen kwam, heeft een celstraf van 1 jaar gekregen. Het famke van 12 wie op een feestje in Eindhoven troch haar mem en haar vriendinnen van Doe slijn, skopt en treun. Daarbij voelde ze maar hol op een groen. Een dag later stoor ze in het ziekenhuis. Nevens de rechtbank waar Cheyenne geregeld mishandelen. De 22-jarige mem is psychisch in de war. Daar is in de straf rekken mee houden. Bij een brand vannacht in Ipekolsgeer is een leegstaande pleers volslaan verlengingen. De eerste melding kwam een kwartier voor 4 binnen bij de brandwacht. De korpsen van Balk, Watzijn, De Jouwer en Snits waren oproepen om het vuur te bestrijden. Hoe de brand ontstaan is nog net bekend, maar de politie sluit net uit dat de brand onstutsen is. Andries Eckhart is vanmorgen gepresenteerd als nieuwe wethouder van Ljouwert. Hij volgt Marco Florijn op, die het wethouder in Rotterdam worden is. De zo'n 50-jarige Andries Eckhart is al zo'n 2002 wethouder. Eerst in Snits en nu in de nieuwe gemeente Zuidwest-Friesland. Eckhart, Hikke en Tuin in Ljouwert moest wel even nadenken hoe zijn nieuwe baan. Ik heb alles goed op een rijtje gezet, hè, de voor's en tegens. Hè. Want je had kunnen zeggen, nou jongens, wie begint daaraan? Je zit daar perfect in Zuidwest-Friesland en ik had daar nog een aantal jaren door kunnen gaan. Maar nogmaals, dan komt Leeuwarden. Het is echt omdat het Leeuwarden is. En ik heb echt ook een beetje puur op gevoel gezegd van ik wil dit wel. Al met al reageerden de 25 kandidaten op de functie. De nieuwe wethouder zal na de simmer in Ljouwert onder slag. Inwoners van Friesland moeten zelfs meer doen aan natuurbeheer. Vooral omdat het Rijk er minder geld voor heeft. Dat zeggen ze verschillende natuurorganisaties. In het de Green Manifest Friesland door organisaties als het Wetterschip Friesland, Staatsbosbeheer, het Frieske Geer en LTO Noord vaststellen aan de provincie. Benamelijk hoe de natuur in de toekomst inrichten worden moet. De eerste acties is met name om allemaal te zien waar we aan begang binnen, wat we doen, waar we goed waren. Dus dat is heel belangrijk en dat oren krijgt wat een oortempo. Daarvoor binnen particuliere initiatieven nodig, zoals een boer die geerwerkt maar de vogel wacht. Deputaire Kramer is blij met het manifest en zal het bepraten met provinciale steden. Stuurt wou met waar. Joen eerst droeg en zacht, letter vannacht vanuit het westen waaien ruimwetter. Morgen is bewolking en wat buien. Letter middags breekt de zinnen terug. Het wordt een graad als 20 en er zit een matige ontkräftige zuidwestenwind. Het vierde fruitjoch snijden droeg en zinnen waar. En die simmerwarmte die zet de komende weken terug. En dan zag je deze kwarte joert. Joke Kroeze vertelt je dadelijk alles over simmer in Friesland. En ik meld me maar meer Friesnijs aan ze som 6 uur.